Het wie lange tijd een publiek geheim dat de gemeente Ljouwert in onderhandeling wie met de Rijksuniversiteit Grains over de invulling van de beurs. De bibliotheek verhuist naar de Blokhuis Poorten en dus komt het markante gebouw in het centrum van Ljouwert leeg te staan. En dat wie voor een soort Ljouwerters een grote zorg. Ja, ik denk het wel. Ik zat ook even zelf na te denken. Ik kwam hier vroeger wekelijks als klein meisje, ging ik een stapel boeken halen. En je hebt toch wel een soort van band met zo'n gebouw. En dan denk je van ja, wat komt erin? Straks komt er een Primark in of een Albert Heijn. Allemaal functies die prachtig zijn in je centrum. Maar dit gebouw leent zich wel echt voor zo'n mooie officiële functie. En ja, een universiteit is dan denk ik het beste wat je kunt wensen. Van de morgen is de handteken zet door de vertegenwoordigers van alle deelnemende organisaties. Van Tresor ontwetsers en van Minerva ont de Universiteit van Wageningen. Maar de wichtigste handteken wie die van de Universiteit Grains. Zij steken haar nek uit met de opzet van de campus Friesland. Ze binnen dan ik wies maar het prominente plak dat die campus nou krijgt. Dit heeft een uitstraling van, dit stiert er anders kofke, dus dat is kwaliteit. En, nou ja, het is een prachtig gebouw hier van Boeten hier naar Sjoggen. Maar voordat de studenten niet te plak kennen, moet er wel flink verbouwd worden. Het moet grondig verbouwd worden en dus er moet een heel stuk uithellen worden en dan moet het opnieuw inrichten worden. Dus dan moeten al je zaken regelen worden in dit gebouw. Maar het kan wel. Maar het is net de bedoeling dat er alleen nog maar studenten omstappen in de beurs. Die studenten die hebben ook om werken, die krijgen thuis al de instructies via hun devices, dus via hun iPhone. En dan kunnen we hier, is het meer een ontmoetingsplak, waar die studenten zelf aan de slag gaan. En dan halen we de hele stad, maar ik de bedrouwen hier naar binnen daar. Dus het wordt de ontmoeting tussen studenten en docenten en bedrouwen, dat wordt het belangrijkste element van deze universiteit of deze faculteit. De tekeningen is klaar en als de verhuizing van de bibliotheek een feit is, dan kan de verbouwing gelijk los. Doel is dat de universiteit in elk geval in 2018 volsnij los is.